Rabobank is gewoon de profsponsor bij uitstek. En nou ja, het vertrouwen dat bij wijze van spreken tot een lengte van dagen zou voortbestaan, dat was er gewoon. Dan komt zo'n klap wel even stevig hoor natuurlijk. Hè? Want het fietsen in Nederland, daar is Rabobank is in totaliteit al hier het boegbeeld van. Het is gewoon wat mij betreft een hele zwarte dag voor de Nederlandse wielersport. Na Sontjenier zullen we deze logo's net meer zien op de kleren van de hutfietsers in Bigeliks de Tour de France. Van de morgen maakt het de Rabobank bekend dat ze per 21 december ophouden als sponsor van de professionele Raboploeg. Directe aanleiding is het vernietigende Amerikaanse rapport over dopinggebruik in de hutfietssport. We zijn niet meer overtuigd dat de internationale wielerwereld in staat is om eigenstandig te komen tot een schone en eerlijke sport. Ik denk persoonlijk dat wij op een hele goede weg waren de afgelopen jaren. Dus ik zei dat zij er geen vertrouwen meer in hebben in een schone en eerlijke wielersport. Ja, ik heb dat vertrouwen eigenlijk persoonlijk wel. En daarom vind ik het ook extra jammer dat ze nu op dit moment eruit stappen. Bouke Mollema is de enigste Fries die bij de Raboploeg fietst. Zijn toekomst is nou onwis. Nou, ik denk we hebben in ieder geval veel contact met elkaar de komende dagen. En we zouden woensdag al als renners bij elkaar komen. Nevens de kenners zullen de gevolgen van de hutfietssport in Friesland wel wat afvallen. We hadden dus veldrijden, we hadden dus een damesronde, we hadden breedte sport, er ben in de omjouwing dikke bandenracen. Nou, en dat hele verhaal, Git Rabobank, staat het nog steeds gewoon met terug. En dat zijn gewoon goede relaties en die staan echt buiten de doping van de profsport. Rabobank is een van uw vele partners, een schitterende partner, maar het is meer dan Rabobank het Nederlandse wielrennen. Het kan wel betutten dat meer sponsoren haar veromloeken zullen uit de professionele hutfietserij. Ik ben ervan overtuigd dat ook andere ploegen zullen kijken of hun naam op enige wijze in verbinding zou kunnen worden gebracht met dopingschandalen. Als ze tot de conclusie komen dat ze wel belast zijn met dopingproblemen en de verhalen rond hun ploegen ook gaan opspelen, ja, dan gaat er ongetwijfeld meer vallen.